Goedemiddag Nederland, ik ben Sally en vandaag hebben we de parade gezien. Er waren 15 hele mooie praalwagens en 35 hoeksewagens. Onder andere ook nog eens 5 mooie muziekkorpsen. En wat we hebben jullie laten zien is het kunstwerk van het steken van mooie bloemen, van de bolbloemen op de wagens. De wagens zijn al ontworpen door hele verschillende groeperingen. Ze zijn gesponsord door ook lokale gemeentes, maar ook door individuele bedrijven. En die rijden ook mee in deze parade. En ja, de werk op de wagens is allemaal gestoken bloemen. Allemaal door vrijwilligers gestoken. Het zijn de mooie bloemen van de streek hier in het westen van Nederland, van de Bollenstreek. Want daar hebben we tulpen en hyacinten en narcissen. En die worden gekapt, want het gaat om de bol. En dat bloemetje bovenop de steel, dat kan gebruikt worden voor onze corso. Dus het is eigenlijk een afvalproduct die we gebruiken. We gebruiken ook soms de bol zelf om mooie structuren te maken op de wagens. Heel veel kinderen kijken langs de kant, oudere mensen, families. Het is een hele grote feest.